De toekomst van de bibliotheek ziet er rooskleuriger uit dan ooit. Het moet meer worden dan een stille plek met alleen maar boeken. Ze kunnen een krantje lezen, tijdschriften, er staan spelletjes. En er worden heel veel activiteiten georganiseerd. Dus we zijn inderdaad van veel meer tegenwoordig dan alleen maar die boekenkast. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Nog veel onduidelijk over mogelijke moord. En bewoners zorgcomplex worden horendol. Goedenavond. Na jaren van inkrimpen en de eindjes aan elkaar knopen, kunnen bibliotheken denken aan uitbreiden. Om onder meer de laaggeletterdheid tegen te gaan, wil het kabinet namelijk dat bibliotheken meer dan ooit aantrekkelijke verzamelplaatsen worden. En om dat voor elkaar te krijgen, moeten gemeentes vanaf 2025 een goede bibliotheek hebben of ervoor zorgen dat die er komt. De eerste resultaten zijn al zichtbaar op bijvoorbeeld Schouwen-Duiveland en Tholen. Als ik vandaag toespits hier op Tholen, gemiddeld is de laaggeletterdheid in Nederland ongeveer 12%. Hier scoren we 15%, dus het is eigenlijk nog wat meer opdrachten die we hier hebben om de laaggeletterdheid te bestrijden. En we zien ook dat de toegang tot de bibliotheken, dus een uitgestrekte gemeente, ja, dat op vanaf sommige woonplaatsen, kernen best wel ver rijden of lopen is. Dus vandaar dat ook hier gezegd is van, in Tholen is het belangrijk dat er nog een derde volwaardige vestiging gaat komen. En waar komt die? Die komt in Sint-Maartensdijk. Daar hadden we al een locatie, maar die vormen we nu om, ook hier in een brede school, net als hier in Tholen, tot een volwaardige bibliotheekvestiging. Met collectie, activiteiten, programmering en informatiepunt digitale overheid. Behalve een nieuwe vestiging in Sint-Maartensdijk is het geld ook bedoeld om de bestaande bibliotheken naar een hoger niveau te tillen. Maar we zorgen ook van het geld dat we hebben gekregen, dat we ook professionele krachten overal kwijt kunnen om de vrijwilligers te helpen om het bibliotheekwerk goed neer te zetten. En dat we ook inderdaad goede programmering en activiteiten ontwikkelen om die laaggeletterdheid verder te bestrijden. Ja. Dus dat gaan we met dat geld dit jaar en volgend jaar doen. Want een bibliotheek is vandaag de dag veel meer dan een plek waar je boeken kunt lenen. Vroeger was het natuurlijk echt een plek waar je stil moest zijn en waar mensen vooral langs komen om boeken uit te zoeken. Zijn we nu echt veel meer een ontmoetingsplek. Dus mensen, ja, zo willen we ook gezien worden en zo willen we ook dat mensen hier zich vooral heel welkom voelen. Dat vind ik zelf altijd heel belangrijk. Dat mensen zich hier op hun gemak voelen, dat ze hier even lekker mogen zitten. We bieden een kopje koffie of thee aan. Ze kunnen een krantje lezen, tijdschriften, er staan spelletjes. En er worden heel veel activiteiten georganiseerd. Dus we zijn inderdaad van veel meer tegenwoordig dan alleen maar die boekenkast. En dan is de plek en de zichtbaarheid van een bibliotheek heel belangrijk. We zitten hier natuurlijk in een heel mooi gebouw met een heleboel fijne partners. Ja, want dit is een brede school, dus hier zit van alles. Wat zit hier allemaal? Nou, er zitten vier basisscholen in ieder geval. Er zit kinderopvang, naschoolse opvang, er zit een kinderfysiotherapeut en de GGD. Dus dat zijn natuurlijk hele mooie partners om mee in een gebouw te zitten. Maakt dat een bibliotheek ook meteen levendiger? Ja, dat sowieso. Klopt, ja, want je ziet gewoon ouders bijvoorbeeld die 's morgens de kinderen naar de opvang brengen. Die komen met andere kind nog heel eventjes hier lekker zitten om een boekje voor te lezen. Opa's en oma's komen andere kinderen van school halen en die komen ook nog gelijk even langs. Of kinderen die wachten op hun ouders, die komen hier even een spelletje bijvoorbeeld doen. Ja, het is altijd een levendige plek. Voor mij is het gewoon een belangrijke voorziening in eigenlijk elke gemeente. En daarnaast natuurlijk ook gewoon een leven lang leren. En dat is de bibliotheek. We zijn onafhankelijk, een publieke voorziening die je niet veel meer ziet in Nederland. En ik denk iets waar we trots op moeten zijn, maar ook moeten behouden en misschien nog wat moeten uitbreiden. Het is nog niet duidelijk wat er gisteren precies is gebeurd in een hotel in Wolvaartsdijk. Daar werd gisteravond een dode man gevonden. Het slachtoffer woonde in dit hotel aan de Lepelstraat waar arbeidsmigranten verblijven. Omdat de man onder verdachte omstandigheden is gevonden, startte de politie een onderzoek. Al snel werd er een vrouw aangehouden die ook in het hotel woont. De recherche doet onderzoek naar de dood van de man om de vele vragen te beantwoorden die er nog zijn. Wie is er verantwoordelijk voor de dood van de man? Is er wel sprake van een misdrijf? En wat is de rol van de gisteravond aangehouden medebewoonster van het hotel? Omdat er nog zoveel vragen zijn, vestigt de politie zijn hoop op mensen die meer weten. Ze hopen dat er getuigen zijn die wat meer gezien hebben en die wat kunnen vertellen over wat zich heeft afgespeeld in dit hotel achter mij. De vrouw die is aangehouden zit nog vast.
De 27-jarige Kapellenaar die eind oktober ontsnapte uit een GGZ-kliniek in Halsteren moet nu naar een TBS-kliniek. Dat heeft de rechtbank in Middelburg geoordeeld. De man liet zich in de kliniek behandelen voor psychische klachten omdat hij zijn eigen familie met een vuurwapen had bedreigd. Maar omdat deze behandeling niet voldoende veiligheidsgaranties geeft, moet de man zich nu verplicht laten behandelen. Er is geen maximale termijn verbonden aan de TBS. Wooncentrum De Welstede in Axel heeft sinds kort een nieuw brandalarmsysteem. Woongoed Zeeuws-Vlaanderen, de eigenaar van het pand, zet veiligheid voorop. Maar er is één probleem. Het systeem is nogal gevoelig en eenmaal aan gaat het alarm niet meer uit. Dit horen de bewoners 3 kwartier lang. U moet er waarschijnlijk niet aan denken, maar voor de bewoners van De Welstede is het de realiteit. Ze zijn radeloos. Mensen worden echt heel zenuwachtig. Daar liepen hier mensen in ondergoed op de corridor. 45 minuten, heel hard geluid. Dat is niet menselijk. Het brandalarm doet zijn werk heel goed. Maar eenmaal aan is er niemand in de buurt die het weer uit kan zetten. Ja, maar dat kan toch eigenlijk niet. Eigenlijk zou ik willen, of tenminste misschien meerdere, dat echt iemand van de zorg een knopje kan omzetten en dan de brand is gealarmeerd. En dat is lastig, want dat moet de meldkamer in Vlissingen doen en dat kost tijd. Mevrouw Van Loot die belde mij op en door de telefoon heb ik gezegd van Rosa, ga er alsjeblieft leg het neer, want ik word er dol van het lawaai. Het is heel hard. En Woongoed Zeeuws-Vlaanderen heeft niet echt een oplossing voor het probleem, behalve het verzoek dat de bewoners voorzichtiger zijn met bijvoorbeeld koken. Zorgorganisaties moeten in 2030 rookvrij zijn. En daar komt heel wat bij kijken. Zeker als je te maken hebt met zorgmedewerkers die over de vloer komen bij de mensen thuis. Want betekent dit bijvoorbeeld dat die mensen niet meer mogen roken in hun eigen woning? We hebben in ons cliëntenbestand in Vlissingen hebben we echt wel een aantal cliënten die roken. En die ook roken in hun eigen appartement. En wat doe je dan in zo'n geval? Nou, op het moment dat iemand een sigaret opsteekt, dan geven we dat gelijk aan. Wilt u stoppen met roken? En als je er niet tegen kan, als gevolg van een astma of iets dergelijks, dan kun je de woning verlaten en afspreken met de cliënt. We komen over een half uur terug als u geventileerd hebt. Goedemorgen, meneer Van Gemert. Goed geslapen? Ja hoor. Mooi zo. Thuiszorgmedewerker Christina van WVO Zorg komt bij veel cliënten over de vloer. Ze maakt zelf zulke situaties niet vaak mee. Als er al iemand een sigaretje opsteekt. Het is meer dat mensen er niet meer aan denken. En onbewust, het is een gewoonte roken, onbewust toch een sigaret opsteken terwijl we erbij zijn. Als het echt een kettingroker is die alleen maar rookt. En ook waar wij bij zijn en dat niet samen kan gaan, dan moeten we helaas zeggen, dan kunnen we geen zorg verlenen. Maar dat is echt het uiterste. De hele zorg moet in 2030 rookvrij zijn. Een aantal instellingen is dat al. Maar het Trimbos Instituut meldde onlangs nog dat veel werknemers nog steeds hun werk moeten doen in de tabaksrook van iemand anders. Vooral in de thuiszorg. Het blijkt juridisch lastig om een rookvrije plek te eisen wanneer je bij iemand thuis aan het werk bent. Hier bij WVO Zorg lukt dat kennelijk wel goed. Tot nu toe komen er volgens de instelling geen klachten binnen. Dat klopt en u moet ook zo zien dat het voor medewerkers, die zijn daar wel redelijk tolerant in. Hè? Dus het kan best zijn dat ze aan de deur komen en dat er nog gelucht moet worden. En die wacht dan even. Maar we kunnen zelf zeggen van, we gaan de zorg niet leveren. Komt dat wel eens voor? Dat komt eigenlijk niet voor. Zo, kijk. Gaat u er nog op uit vandaag? Zorgpersoneel is steeds schaarser en de instelling werkt hard om de medewerkers zo goed mogelijk tegen roken te beschermen. Dat vind ik zeker belangrijk, absoluut. Het gaat om je gezondheid. En ook haar cliënt, meneer Van Gemert, juicht het toe. Al denkt hij als ex-roker dat er nog een lange weg te gaan is. Een goede zaak, alleen wordt het moeilijk om het helemaal uit te bannen. Want het blijft altijd nog een probleem om ermee te stoppen. Want ik heb er 60 jaar over gedaan om eindelijk mijn verstand te vinden en ermee te stoppen door de corona.
Dat is weer gebeurd. Alsjeblieft. Dank u weer. Wens ik u nog een fijne dag. Hetzelfde sterkte, hè? Dankjewel, hè. En donderdag is er in Amersfoort een landelijk congres wat in het teken staat van een rookvrije zorg. Ja, tot slot nog eventjes een vraag aan u, want hoeveel dagen bent u deze maand zonder paraplu naar buiten gegaan? Niet veel waarschijnlijk, want het was regen dat de klok sloeg. En ook al lijkt het veel, de hoeveelheid neerslag heeft nog geen record verbroken. Nog niet, want deze november kan nog steeds de boeken ingaan als natste novembermaand ooit. De natste november ooit gemeten was in 2009 met 154 mm in Vlissingen. Om dat te overtreffen moet er voor vrijdag nog 14 mm regen vallen. Dat het veel regent merkt ook Adrie de Ruiter uit Bruinisse, die al 40 jaar de regenstanden in zijn tuin bijhoudt. Het is behoorlijk nat, maar het is geen topdag nog. Er is nog geen topmomenten voor mij. In dit schrift houdt de Ruiter de regenstanden bij. Dat vindt hij mooi omdat het weer juist iets is waar je geen invloed op hebt. Tegenwoordig willen we overal invloed op. En we willen alles verklaren. Wat weet je nu? Wat weten we van het weer? En gelukkig dat we er nog geen invloed op hebben. Want dan verhet de wereld. Ja, zover is het gelukkig nog niet. Eerst maar even aanstaande vrijdag afwachten om te kijken of het regenrecord daadwerkelijk wordt verbroken. En over regen gesproken, de dag startte met regen, maar in de middag werd het geleidelijk droger met waren er ook zo waarlijk opklaringen bij maximaal 10 graden. Vannacht neemt de wind in kracht toe en schomt het kwik rond het vriespunt. Er kan ook natte sneeuw vallen. Morgen af en toe zon, maar ook regen bij maximaal 5 graden. Ja, dat is morgen. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.